echt, ik ga er echt niet om liegen. Nee, dat meen je niet. Nee, maar we zijn ontzettend verliefd. En ik voel gewoon dat alles in mijn leven nu in balans komt. Door Menno. Ying en Yang. Ying en Yang. Hij is er niet te rijden. Maar hoe zit het eigenlijk met de spanning? Nou, met Menno is het heel erg spannend. In bed. En geld. Ja, dat heb ik genoeg. Nou, ja, dat is wel zeggen. Nee, oh, dat is hier. Nee. Hier blijf jij. Zullen we ergens anders naartoe gaan, alsjeblieft? Sla je nou op de vlucht voor je eigen kinderen? Ja, die zitten echt niet op ons te wachten, geloof me. Je moet ons toch een keer aan elkaar voorstellen. Denk je dat het daarom gaat? Nou, dat weet ik wel zeker. Of ben ik het tussendoortje? Betekent dit verder helemaal niks? Natuurlijk betekent het iets. Dus als ik jou nu zoen, dan heb je daar geen probleem. Als je het maar uit je hoofd laat, ja? Toch maar even dag zeggen dan. Hoi, mag ik een fles champagne alsjeblieft? Ja, natuurlijk. Hoeveel glazen? Eentje, ik heb wat te vieren. Jongens, ik heb echt enorme dorst. Willen jullie nog hetzelfde? Ja. Wil jij het zeggen? Ja. Ja? Water. Ja, geen dubbelzinnige opmerkingen graag. Doe nou niet zo preuts. Hij zoent toch hartstikke lekker. En dan ziet hij leuk uit. Ik vind het helemaal nergens voor te schamen. Ja, dat doe ik ook helemaal niet. Oh, nou, waarom doe je dan zo geheimzinnig over je nieuwe vriendje? Jongens, kom. Het is echt nog zo pril. Nou, hoe lang ken je hem dan al? Een paar weken. We hebben elkaar hier ontmoet. Nou. We hebben het al met elkaar gedaan. Nou, ik probeer erachter te komen op wat Frank van der is. Ben je verliefd? Ja. Jongens, zullen we hier gewoon over ophouden, alsjeblieft? Oh, het is toch hartstikke leuk? Hup, ga ervoor. Ja, net zoals jij zeker. Nou, toen ik Menno voor de allereerste keer zag, toen wist ik dat hij het was. Zoiets voel je gewoon, als je dat voelt, of voel je dat? En als dat gevoel nou voor een paar weken weer weg is, ga je dan weer scheiden. Dus jij vindt dat wij niet moeten gaan trouwen? Dat zeg ik helemaal niet. Nee, ik vind alleen wel dat jullie nogal snel gaan. Misschien wel een beetje te snel. Nou, Ivo, bedankt. Het klonk anders dan ik bedoelde. Jij bent tegen mijn huwelijk. Hey. Wat kan je anders bedoelen? Pak me even af. Ja. Frank, ik sla over. Het was heel erg leuk je ontmoet te hebben. En je hoeft niet meer te komen. Ik red het ook prima zonder jou. Lucas. Sorry, ik moet even... Hey, ik hou een gezelschap. Lucas. Ik geef jou mijn nummer. Ik ben juist heel blij dat jij mij nog ontmoet hebt. En ik wil niks liever dan dat je gelukkig bent. Mama, dat ben ik. Menno is de allereerste jongen naar Edwin van wie ik zeker weet dat het een blijvertje is. Kijk, luister nou toch naar jezelf, een blijvertje. We hebben het hier over een huwelijk hoor, waarom zo haast? Omdat ik me gewoon ontzettend goed voel als ik bij hem ben. Dat is een fantastisch gevoel, dat wil ik gewoon nooit meer kwijt. Jullie kennen elkaar nog maar zo kort. Jullie weten amper iets van elkaar. Dat weten we inderdaad. We verschillen, maar we vullen elkaar ook perfect aan. Kan het toch ook helemaal geen kwaad om nog even te wachten? Ja, ik wil niet wachten. Ik ben gewoon anders dan jij. Als ik voel dat ik ervoor wil gaan, dan ga ik ervoor. En dat doe ik niet. Als het aan jou ligt, blijft Frank altijd een schat op. Voordat jij eens een keer zeker weet dat hij meer waard is. Misschien wil ik wel niks overhaasten. Juist omdat ik het gevoel heb dat het meer zou kunnen zijn dan alleen maar een schat. Mam, doe dat niet zo ingewikkeld. Jij wordt blij van Frank en Frank wordt blij van jou. Klaar. Vind je mijn moeder leuk? Ja, dat is het toch ook. Is het serieus? Is dit een test? Ja. Ik vind jouw moeder een hele bijzondere vrouw. Nou, dat is wel een heel braaf antwoord. En lief, slim, sexy en heel spannend. Ga ik je nog vaker met haar zien? Als het aan mij ligt wel, ja. En? Ben je geslaagd voor de test? Glansrijk. Volgens mij is Nina hem aan het uithoren. Ja, want voor jou krijgen we geen informatie, dus... Ik heb ook eigenlijk maar één vraag. Ben je gelukkig? Ja. Dan hoop ik dat ik toch op jullie bruiloft mag komen. Zodat me niet meer zo aansteelt. Beloofd. En als jij nu naar Frank gaat en hem zo ontzettend heftig zoent dat je sterretjes ziet. Lucas.